teamachine. Dit is een teamachine. En dit is het gevolg. Ik heb hier een knopje, een blauwe knop. En hier ook iets bij dus. We hebben gewoon ik heb er nog vreugde wel. Vreugde team, of wel een goede team. Voor het vreugde team, zoals zieken. Ik vind het eigenlijk wel spannend. Zieken filmen. We kunnen even kijken tijdens. Kan je het niet? Filmen? Als we erin zitten? Ja? Ja, Ik wil er wel zien. Nou, heb ze maar? Ja? Ja? Heb je de links genomen? Ja, heel leuk. Allemaal even zwaaien. Zwaaien? Ja? Dan kunnen we straks even 10 minuten kijken in de teammachine. Ja. Ja? Ik vind het wel spannend, maar... Wat je denkt? Ja. Doe ik al op de knop. Chill. Als ik kan halen, als we erin zitten, hier op deze goede knop of zo, dan zou ik die knop moeten. Ja? Spannend. Probeer maar. Hoi, Lelieke. Wow, kijk. Wow, en de teammachine, echt mega vet. Zo, Kiki, ja. we staan in de teammachine. Echt Wow. zo recht. Hoe gaan we er? Vroeg in de tijd? Dat Naar de is toekomst. Ja, dat is wel echt. Of terug in de tijd? Jo. Nou, wie wij nog kindjes Ben je nog worden. midden, Jan? En KVW. Ja, Dat gaan we doen. Dat zou ik echt Ja, willen, kijk maar. Ja. We zijn het wel. We moeten Ja. op het knopje doen. Ja. Oh, ik vind het wel heel spannend eigenlijk. Ik durf dat niet, eigenlijk. Oh, oké. Til dicht maar af. Ja? 3, 2, 1. Vertel eens, wat is er gebeurd? Hebben ze een telefoon ook? Heb je nog een telefoon bestellen? Als je het filmt. Kunnen we zo kijken? We moeten naar binnen. Wat gebeurt er, jongen? Dat is allemaal gefilmd. Nee, jongens. Wat is dit ook weer? Jongen, met bedoeling. Kunt je mij zien? Ja? Jullie kunnen mij zien. Dat betekent dat mijn plannetje is gelukt. Ik ben de vroeger was alles beter, meneer. En weet je waarom dat ik zo heet? Omdat vroeger alles beter was. Hakkernon. Zakkerpoes. Steeds meer geklik met de computermoes. Hakkernon. Mensgenooien. Iedereen moet steeds de telefoon vasthouden. Hakkernon. Huppakee. Weg te doen met aan de KVW. KVW? Dat had je weer vroeger niet. En toen was alles beter. En die van KVW zijn nu lekker naar de oertijd teruggestuurd. En dan is geen KVW. Vroeger had je weer heel langer spellen.
vliegen vangen, pot verstamp. En de tijdmachine, die is nu lekker gesaboteerd. Kapot. En die kun je niet meer maken. En dan is er geen KWW meer. En geen kinderkermis. Oh, mijn teren kookt. Die moet ik even van het gas gaan halen. Zo, hè. Ja. Een lekker desje dier. Hoe was ik ook alweer gebleven? Ja, ik weet het weer. De oertiet, hoe dat ik uw hoofdleiders Jelle en Lieke naartoe heb gestuurd. En de rest van 3 en 4. Maar dan moet je niet meer terugkomen. Je moet niet meer terugkomen. En daarvoor ga ik een paar boeven bellen die in de oertiet zitten. Met mijn magische tijdtelefoon. En dan kan ik naar elke tijd bellen. Naar de oertiet of naar de andere tijd. En hoe ga ik die boeven van mij eens even opbellen uit de oertiet. Het jaar oertiet. Ja, ik ga over. Ja, ik ben de boeven van de oertiet. Zeg, ik heb een klus voor u. Die van KVW, die willen met de tijdmachine terug naar de tijd van KVW. Maar dat wil ik niet. En als ze binnen 24 uur niet terug kunnen, dan blijven ze voor altijd in de oertiet. Dus in 1 dag moeten ze terug. Als er dat niet lukt, dan blijven ze voor altijd daar. Ze moeten daarvoor op zoek gaan naar van die houten blokken. Die houten blokken, daar kunnen ze de tijdmachine weer met aan de gang krijgen. Dat er weer terug kan gaan naar de tijd van KVW. Jij moet je dus voor zorgen dat ze die houten blokjes niet vinden. Hout! Hout! Heb je dat goed begrepen? Stoppen! Ik hoop dat ik op u kan rekenen. Zakkerboes! Vuur! Ah, de telefoon gaat. Ja, met de vroeger was alles beter, meneer. Ah, en wie is het gegaan? Een kanon! Wat? Dit was niet de bedoeling. Plötzlich, slungels, ohne.
Jullie eigen moeten verstommen voor KVW. Of weg moeten pakken of vernietigen. Maar als die van KVW ze maar niet vinden, want anders, dan. Stoppen. Nog een keer. 3, 2, 1. Nou, nog één keer dan. Hoe de tieren weer. 3, 2, 1. Oh ja, kijk eens. Ja, dat moeten wel enige mensen zijn. Die hebben die hele helling opgebouwd. Applausje daarvoor. Hey. Ik weet zeker dat die typemachine kunnen maken. En denk je dat, heb je zat hout, hebben de weg zat hout opgehaald om die machine te maken? Ja, dat is wel een heel hoop uit. Ja, dat moet wel lekker zijn. Oké, nou maken dan kunnen we een typemachine stappen. Gaat dat nu 1, 2, 3 lukken zo? Dat gaat even drogen. Dat kan met een brug zijn, denk ik. Oeh, ben ik 24 uur rijden, dan moeten we morgen net op de 10 nog, 24 uur later, in de typemachine stappen. En dan hebben we het gemaakt. Je komt hier morgen allemaal terug, om 9 uur. En dan gaan we de typemachine in. Ja? Oké. Ja? Oh, fijn. Ze hebben gisteren de hele, geluisterd nemen, de hele ovens, hebben ze aan de typemachine zitten werken. Al het hout was net zat, wat je gisteren hebt verzameld. Ja, dat is precies. Hele oventje lopen te tummeren en te zagen en te boren. Ja. En volgens Mark en Daan, die verzorging daar, kijk maar eens naar die man daar. Kijk, we hebben ook een beetje kleine huisjes van wie tot wie laatst hebben gewerkt hier. Ja, ze zeggen dat er gemaakt is. Zullen we het proberen? Gewoon aan het normaal titel. Dan van KVW dat we gewoon weer normaal zijn. Dat we gewoon hier zijn, dat we ook gewoon weer gewoon normaal KVW kunnen doen. Ja. Dat we op vrijdag weer naar de kinderkamers kunnen. Ja, zullen we nog gewoon in de typemachine stappen? Ja. Heb je er vertrouwen in dat je vandaag wel gaat lukken? Oké, goed zo. Je hebt nogal vertrouwen in ons verzorging. Ja, ik denk niet dan. Jawel, ik wel, ja. We zeggen echt hoor. Oké, dan gaan we maar in de typemachine stappen. Ik zou zeggen, kom achter ons aan, blijf wel achter de lijn, doe absoluut niet op de knop. Tot in 2000 uur. Voet. Tiet. KVW. Ja. Knop. 6. 2. 9. Lycopatra. Ja, die is Caesar. Hahaha, dat zit beter dan de holbewoners outfit. Ja, zeker wel. Kom, laten we naar Rome gaan. Hoe komen we daar dan? Maakt niet uit, alle wegen leiden naar Rome. AV. Goed. En ook weer gedaan. Druk zitten. Je ziet je weer. Mijn plannetje is weer gelukt. En nou mensen die ziet genoeg balans, hè?
Maar daar heb ik ook moeten zitten. Die dat ik nu eens even op kon bellen. Zo. Ga nu die Romeinen bellen. Zo. Noorden Romeinse tijd. Ja, hij gaat over. Een telefoon. Ik word gebeld. Ik word gebeld. Ja, hallo, het is met Jules. Ja, goeiedag. Met de vroeger was alles beter, meneer. Ah, vroeger was alles beter, meneer. Ja, dankjewel, met mij gaat het ook goed. Die van KVW, die zitten nu in de Romeinse tijd. En die willen weer terug naar de tijd van KVW. Maar je moet ervoor zorgen dat dat niet gaat lukken. Ik heb namelijk nu nog een veel slimmer plan bedacht dan de vorige keer. Dat is een bord met goud. En dat moeten jullie bewaken. Ik heb er namelijk een riemsel voor bedacht. Een rijmpje. En het luidt als volgt. Door in het huisje van de man met de hamer binnen te treden, vind je de plek waar het goud wordt gesmeden. En 10 tomen en schoon van nou. Dan weten jullie vanzelf hoe dat het goud ligt. Ah, dat komt helemaal in orde. Had je dat goed begrepen? Ja, Goed zo. Dan zorg dat ze niet terugkomen. dat komt helemaal goed. Door in het huisje van de man met de hamer te treden, vind je de plek waar het goud wordt gesmeden. Door in het huisje van de man met de hamer te treden, vind je de plek waar het goud wordt gesmeden. Door in het huisje van de man met de hamer te treden, vind je de plek waar het Ze erom, hè? Luisteren. Raadsel. Ja. Ja, maar wat betekent dat riddeltje? Dus hij zegt, door het huis van de man met de hamer binnen te treden, vind je het goud, vind je de plek waar het goud wordt gesmeden. Goud? Goud wordt gesmeden. Daar kunnen we toverdrank van maken. Ja, weet je waar dat is? Een everzwijnen kopen. Man met de hamer. De hamer. Goud wordt gesmeden. Hoeft niks heeft een hamer. Dat is de smid. Dat is de goudsmid. Ja, daar moeten we heen. Dan moeten we daar. Nou, hoeft niks. Ja, alleen. Open, hè. Asterix, we hebben in de boot. We moeten daar hoeft niks. Zit er al in. Spanning en sensatie. Wow, Asterix! Een everzwijm! Laat mij nee! Obelix! Eerst dat goud! Kom, waar is dat goud? Dat wordt je nog dikker. Ja, maar ik ben niet dik. Ik ben vol slang. Allee, wat anders. Het goud. Allee dan. Obelix! Ja, Obelix! Hier is de smet! Hoeft niks! Hoeft niks! Goedemiddag! Heeft u misschien goud voor ons? Goud? Altijd? Oh, fantastisch! Oh, dat pak ik. Gaat dat pakken, Asterix? Oh. Oh. Goed, dat is zwaar. Dat geeft maar aan mij, Asterix. Maar dat weet toch niks? Oh, dat is gewoon goud. Sterk, maar dat is wel genoeg goud voor heel veel everzwijnen te kopen. Heel mooi. Hoeft niks, dank u wel. Hè. Hoi. Ja. Hoi.
schrijf niks. Als je middagsheren. Goedemiddag. Kunt jij voor ons een brief schrijven? Uiteraard, dat is mijn werk. Dat is mijn ambacht. Wij hebben goud. Wij hebben goud. Wij hebben goud. Ja. Naar KVW. Als een schrijf-appje. Een schrijf-appje. Ik ben wel dom, maar niet slim, hè. AO Asterix. en Obelix. Dit staat hier in de tijdmachine. En ja, ik dacht kom terug naar de tijd van KVW. Met de verzorgingskinderen doen er niks van. Die hebben de tijdmachine niet goed gemaakt. Of je hebt te weinig goud verzameld. Dat kan ook. Nee. En die dingen. We zijn we nu in de Romeinse tijd. En ik ben dan de leider van de Romeinen. Nou, ik zal het zo vertellen. De Romeinen, die luisteren helemaal niet naar mij. Die luisteren niet naar mij. Dan moet je nog een geld geven. Ja, maar die zeggen de hele tijd, Jellius, zoom hem niet op. Dan pakken ze een ballon en zeggen ze zo, dan blazen hem niet op. Ja, die moeten nog niet luisteren. Zo. Wat moet ik doen dat die Romeinen nog niet luisteren? Ja, weet je wat nog het ergste is van alles? Ik had net twee van de soldaten van mij, die hebben gezien. Ik zeg, ja, we moeten terug naar de tijd van KVW. En dan moeten we goud voor verzamelen. Ik zeg, ja, ik heb heel veel goud. Toen dacht ik wel, hoe dan de weg? En nee! Hoe moet die goud verstoppen? Nee! Weet je wat? Ik pak het goud gewoon van ze af, zeggen ze, die soldaten. Ja, hé. Want dan blijven we hier en dan nemen we gooi, dat wordt aan het Romeinse Rijk. Ja, dat wil ik helemaal niet. Gewoon terug naar de tijd van KVW. Maar ja, maar ik heb wel een vriend. Of ja, eigenlijk geen vriend, maar ik denk wel dat hij me vandaag kan helpen. Weet je wie dat is? Nee. Ja. Nee, dat dikke. Obelix. Ja. Normaal helpt hij me niet, maar misschien dat hij me vandaag kan helpen. Hij is goed in een ketel met toverdrank gevallen en dat is mega sterk. Zal ik eerst bellen? Ja. Wie heeft in de telefoon van mij? Ik. Ja, kom maar. Alleen thuis. Ja, nee, nu. Nee. Ja, maar... Ik lust dat ook al niet van me. Kom maar. Hoe doe je dat? Ja, maak hem nog maar. Ja, En weet je wie dat werkt? Obelix. Ja, Obelix is met Jellius. Nee, ik bel in vrede. Ik kom in vrede. Ja, dat weet ik wel, sorry, wij, dat hier al iets turp. Ja, we geven het aan die terug. Maar kun je me helpen, want ik heb die soldaten in onze controle. Nee, nog steeds niet, nee. Ja, wil zich ons helpen. Misschien dat we de weg er heel sterk kunnen maken. Dat ze gaat van die lekkere toverdrank schijnen. Nee, niet ondersoppen, nee. Gewoon een klein nepje toverdrank. Kan dat? Maar dan kunnen we die soldaten wel aan, denk ik. Of nee, toch? Dat is allemaal zo, hè?
Ja, dat is nog niet wie het moet zijn. Ik denk dat hij wel een beetje toverdrang nodig heeft. Oh, dank je. Ja, dat is goed. Ja. Goed aan Valhalla. Oké. Haaien. Hey, Obelix loestert wel allemaal weg. Dus, we gaan, dus de toverdrank drinken van Obelix. Heeft trouwens immers Lycopatra gezien, want ja, ik heb mijn soldaat heb ik niet onder controle, maar Lycopatra, helemaal niet. Ik ben een beetje Loesteren niet naar Nee, wie loesteren niet nog? Hebben ze dit doen we niet goed voor elkaar? Oh, ja. Oh, wat moeten we dan nog met? Ik heb wel een oplossing, hè? Oh, nee, het is... Wat heb ik gedaan? ja, dat is de oplossing. Ik heb Obelix Obelix. erbij. Oh nee, dat is wel... Ja, Ja, Obelix. gelukt. En Maar, ik heb toch even nog een opdracht. Want ik heb niet het goud. Ja, maar we hebben. Het goud, dat moeten we. Oké? Samen. Want wat wij absoluut niet willen, Jelly, is dat het Romeinse Rijk, we moeten terug naar KVB, we moeten terug naar onze tijd. En dat kunnen we voorkomen door het geld te verzamelen. Nee, dat willen we niet, nee. Dus we moeten dit goud verzamelen. En om met te beginnen heb ik al één groepje Pokémon-verleiding. Heb ik 1 stuk goud. Groepje bestek? 8, dan heb je er wel. Groepje 9. Goed binnengooien. Groepje 7. Groepje 6. Groepje 6. Dus op, want die is streng, joh. 5. Die is streng. 4. 3. 2. Hey, maar niet alleen deze, maar met de gedaan moet je die ook verzamelen. En nog belangrijker is nog, je moet op zoek naar Rome. Je moet op zoek naar Rome. En in Rome bestaat een arena. Een zware arena. En hierin zit je route. Wat je alle spellen doen, al het goud verzamelen, dan Rome. En alleen als we Rome vinden, met hulp van Obelix, moet het lukken dat we niet weer overgenomen door het Romeinse Rijk. Obelix heb ik gedaan, juist. Ken ik op een rekenen? Ja! Weet je dat zeker? Ja! Want angst, en dan heb je een probleem. Ja, nou heel nog, dat is geen maar. Ja, dat is ook. Ja. Dat heb ik ook een probleem. Ja. Denk. Ja. Goed. Ja. Oh nee. Oh nee. Conniers, ga zitten. Serieus? Ja, die twee komen maar. Hebben jullie je goud af laten pakken? Ja. En hoeveel munten hadden jullie? 5, 20, 10. Ja, wat is het doen? 10, 20 of 5? 10. 5. Alle is het juiste antwoord als je niet weet, hè? En hebben jullie ook wel een beetje geweerd? Hebben jullie gevochten met die boeven? Ja. Jongen. Oké, nu gaan we even samen een plannetje maken. Is dat goed? Ja. Even lekker zitten. Oh, er komen er nog een paar. Hebben ze niet meegenomen? Nee.
lukt wel. Hebben ze jou vrijgelaten? Die boeven. Ja, ze zijn ontsnapt, ja. Goed zo. Hé, luister, want jullie zijn niet de enigen die beroofd zijn van het goud. En weet je wie jullie beroofd heeft? Boeven, ja, maar waar zijn die boeven van? Van Rome, van die Romeinen weer, hè? Maar wij als Galliërs, hè? Wij als Galliërs, wat gaan wij doen? Een plan maken en we gaan dan dat goud Terugpakken! Ja! En wat moet je daarvoor zijn om dat goud terug te pakken? Sterk, want dan gaan we vechten, hè? Tegen de Romeinen, hè? En dan pakken we het goud terug. En waarom moeten we dat goud terugpakken? Ja, voor de tijdmachine, hè? Wauw, dat gaan we doen. Maar de vraag is, hoe worden wij sterk? Speciaal soep. Soep? Ja, Dat is ranja met kruiden. En die kruiden, dat zijn toverkruiden. En van die toverkruiden, daar word je sterk van. Niet 1 keer, niet 2 keer, maar 3 keer. 10 keer. 10 keer sterker. Dus, straks als jullie thuiskomen, kun je je papa en mama met 1 vinger optillen. Dat willen jullie toch, hè? Ja. Ja. En dan zeg je tegen papa en mama, ik ga nog niet naar bed. Of ik til je op. En geef me nog een snoepje. Oké, maar laten we even zien. Kijk, laten we zien hoe mooi die sterkdrank werkt. Kom jij eens hier? Gaan we even uitproberen. Hoe heet het? Ja, pak die hamer en sla eens een keer op de ding. En daarna gaan we het toverdrankje kijken. En gaan we kijken of hij vele malen hoger gaat. Oké. Zitten. Wauw. 1, 2, 3. Oh, nu komen ze hier. Hoger dan 300. Kom eens hier. Ja, maar joh, mensen kunnen helemaal tot naar boven. Mag ik voor jou doen? Want ik kan zo Drink, van je. drink. En laat de kruiden tot je komen. In je spieren. Voel je het? Voel je het? Oh, ik voel iets hagelstem. Oké, ga eens slaan. En nu gaat hij weer, hè? We tellen tot 3, hè? Ja, ik weet het. 3, 2, 1. Nee. Oké. In onze arena hier in Rooimen. We zijn al van een andere weg afgekomen. Want alle wegen leiden naar. En die weg neemt, alle wegen leiden naar. Ja, zeker. Heb je ook goud verzameld? De mensen die het gemaakt hebben, heb ik ook al Oh, dat week heb wel gehuurd. Ze hadden toch een beetje misdaad gegaan, die paar groepen. En wat had je nog gezegd? Jij moest toch zoveel mogelijk goud verzamelen. Opletten voor die Romeinen. Oh. Wie weet die Wat zegt ze gezien? dat? Afgepakt, joh. Afgepakt, maar dat toch niet, dat zal toch niet zijn. Wie heeft zijn de muntjes afgepakt? Steek er weer eens af. Wie allemaal? Wie allemaal? Hallo? Wie gaan we nog terug in de kies? Oh, dat ik die voor altijd zo jij is. Maar we moeten terug naar KVW, hoor. Ja, dat is die kinderkamers, zie ik, weet ik. Nou, Oh. heb ze eigenlijk wel al gegeten, hè? Ik koop wat van. Oh nee, je weet wel, eigenlijk honger. Regel tegen schat, allee. Ja, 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 eens. ja, ja. Kom. Oh, dat is lekker. Nog een? Oh, dat is lekker. lukt dus wel. Oh, dat is lekker. Ja, oh, jij bent mijn druifje. Ik ben bedreigd. We gaan nu beginnen met de gladiatorenspelen. Wat Hier nog vind je het dan aan. eigenlijk, Jellies? Ja, dat is, dan moet ze strijden. Strijden. Ieder groepje moet strijden en wie wint, kunnen we dan wel weer wat goud verdienen. Oh ja, dat ook. Dus dan moeten we gewoon eens missen. We gaan starten Tom. met alle groepjes. Moeten de leiders dat doen? Ja, ik vind wat. Maak de sponsen lekker nat. Nou, ik vind deze nog niet nat zat. Hey, Tom, we zullen in de arena vliegen. Tegen de regen. Oh nee, die is goed nat. En die gaat hoog. Samen
Alleen in de typemachine zetten en hopen dat het dan wel goed gaat. Maar alleen, heb je het al gezien of niet? Ja, ik had het niet. Het is toch dat we er moeten gaan roken, want ja, dat moet wel nu terug in de typemachine. Want ja, hij is gemaakt, dus hij kan ook gewoon een type doen. Zullen we wel even gaan roken? Ja? 3, 2, 1. Zit jij, man? Nou ja, ik denk dat we toch nog wat ademen moeten roepen. Ik ga het 3, 2, 1. Oh, hoe blijft er nu toch? Maar als er dan niet kunt, ja, dan kan er niet in de typemachine en dan moet ik daar heel dag een lijntje doen. Oh. Oh, dat is heel fijn, ja. Dan kun je dit helemaal goed doen. Zullen we nog eigenlijk hier proberen, want ik vind het eigenlijk ook toevallig in het doen. Maar echt, op alle haastkaken. Wind onder die haardkaken, zet die weer eens op. Nou, dan ga je te lang met zuren af. 3, 2, 1. Nu niet het zuur zijn wij. Niet zo haardkaken. Oh, Jelly is van Esther, gelukkig. Niet zo haardkaken. Ja, wie ga je meteen? Ja, ik heb gisteren iets te veel van de of eergisteren was het, iets te veel van de sterkdrank gehad. Ja, toverdrank is dat, hè. Dus ja, een beetje kopie en dan begin je te kaken. Maar oké, ik ben nog weer. Ik voel me al wel iets beter, ja. Hey, maar ik denk toch dat we dit gauw in de typemachine moeten sturen, want ik is nog steeds in de tijd van de Grieken en Romeinen, die is nog in Rome. Die is zonder me gegaan. Ja, dat was gemaakt en ik denk, ja, dan is het tenminste ben ik weer terug. Maar duidt het nu dan ook weer? Ja, dat denk ik wel, want ja, dat gebeurt niet. Nou, weet je wat? Dan ga ik in de typemachine. Als zijn het niet dat boven ben, hou ik even met het zelf. Wie dat in de typemachine is. Sta ik dan alleen in de tijdmachine. Ik hoop dat ik goed vooruit ga in de tijd. Weer dichter naar het heden. Nou, daar gaan we dan. Succes, Jellius. Dankjewel, Lycopetra. Tot zo. Oh jee. Ik ben in de toekomst. Daar ziet je weer. Mijn plannetje is half gelukt. Jullie hebben goud verzameld, maar jullie hebben te veel goud verzameld. Je zit te veel vooruit in de tijd gegangen. Naar de toekomst. Maar in de toekomst heb ik ook mijn boeven zitten, joh. Dat heb ik, joh. En die zal ik eens even op gaan bellen. Dat ze ook wel lekker kunnen gaan dwarsbomen. Zo. Gauw mijn boeven uit de toekomst bellen. Boeven van de toekomst. Ja, dan ga je doen. Even een potje sparren. Ja, zeker. Ja. Telefoon. Het is toch vroeger was alles beter, meneer. Onze baas. Ja. Daar Skywalker en Vader. Ja. Ik heb in een klus voor rug.
Ik heb namelijk een probleem. Die van KVW, die zit in de toekomstbalans. En in de toekomst, er ligt een druk in het tijd-element. Ze moeten namelijk weer terug in de tijd. Heel weer terug in de tijd. Nou, hoe dat de KVW er nog niet was. Jullie moeten het element zoeken en gewoon vernietigen. Vernietigen? Vernietigen. Oké, dat is onze specialiteit. Vernietigen, ja. Vernietigen. Destroy. Maar waar ligt het dan ergens, Bas? Ja, dat zal ik even vertellen. Hoe dat je dit kunt vinden. Daar heb ik namelijk weer een riemsel voor bedacht. Een rijmpje. Daar waar de schoonheid zonder benen diepe wateren kent, ligt het terug in de tijd-element. Diepe water kent en terug in Ik hoop dat je hier met het terug in de tijd-element kunt vinden. Ik wens je heel veel succes. Jezus man, waar moeten we dat gaan zoeken dan? Het is moeilijk. Nou ja, we gaan het wel zoeken, Bas. Ik ga het proberen. We gaan het proberen. Kunt er ons rekenen. Zeker. Kom even, Guur. Doei. Hey, deze kant op. Skywalker. Hey, Vader. Skywalker. Zie jij iets? Ik zie dat niet. Waar staat Ik dit zie van het elkaar? niet. Ik heb toch die vinden niet. Ik zie boven niks. Links niet, rechts niet, voor, achter. Kom, we zoeken door. Waar moeten we naartoe? Deze kant op. Deze kant. Dat is mooi, meid. Inderdaad. Jezus, Skywalker. Wat is het, Vader? Ik ben een rom aan de pin, man. Ja? Oh, man. Je rum met de pin. Ik heb pijn aan mijn voeten. Pijn aan je. Ze zitten vol met bladen. Och, dat heb ik toch ook al jaren. Heb jij dat ook wel, ja? Ja. Ach ja. Ik zou eigenlijk wel een vis willen zijn. Een vis. Een vis? Hoezo? Ja, zonder benen kan ik lekker zwemmen. Zo, niet zo last van mijn poten. Hij wacht dus. Wat? Een vis zonder benen? Ja. Daar stond iets van... In het raadsel? Ja. Een vis zonder benen? Ja, geen poten natuurlijk. Geen poten. En mooie vis. Wat zou een mooie vis kunnen zijn? Hij wacht dus, daar heb je toch zo'n film over? De zeemermin. Een zeemermin. Een zeemermin. Dit is een hele mooie... Dat moeten we zoeken natuurlijk. Te bezoeken. Jazeker. Ja, dan gaan we daar naartoe. Kijk. Waar moeten we naartoe? Hier staat die kant op. Is dat die kant? Ja, die kant. Ja, lopen we eens. Oh, het is Robert Jelle van KVW. Oh. Hey Jelle. Hallo, Totally Spice. Wat kunnen we voor je doen? Groot probleem. KVW zit in toekomst. Moet naar heden. Oh, inderdaad is een groot probleem. Er ligt een terug in de tijd-element verstopt. Ah, waar dan? Ja. Daar waar de schoonheid zonder benen diepe wateren kent, ligt het terug in de tijd-element. Oh ja. Schoonheid zonder benen, dat is een zeemeermin. Ja, die weten we wel te vinden. Ja, zeker weten. Het komt helemaal goed, dan gaan we die voor je zoeken. En dan brengen we die terug naar KVW. Veel succes. Yes, we gaan het helemaal voor je regelen. Toppie. Oké. Doei. Doei. Kom, let's go. Kom. Naar de zeemermin, kom. Volgens mij moeten we die kant op Skywalker. Ja, kom.
Totally Spice. Ik dacht het niet, Captain Skywalker. Ik hou het wel op het dwang. Ik geef het element. Heb je het element? Kom maar. Hey Skywalker. Hey. Veilig. Hebben we eindelijk dat element gevonden? Ja, dat hebben we goed gefixt. Hey, dit is een goed moment om eventjes te gaan zitten. Ja. Ik heb alweer pijn aan mijn voeten. Vroeger was alles beter, meneer. Zo trots op ons zijn. Hij zal zeker trots op ons zijn. Ik vraag me toch af wat dat een gekke ding voor is, hoor. Wat dat je ervoor moet hebben of zo. Nee, maar ook dat heet Hennemaker nu. Ik heb echt geen flauw idee waarom dat wij dat ding van hem moesten pakken of zo. Maar ja, krijgen. Maakt er eigenlijk helemaal niks uit. Kan ik eigenlijk nog op de zaak gaan beginnen? Ja, dat is de best. Wat is dit? Wat is dit? Nee, daar hebben zij dat ding! In een potje! Daar achteraan! Het is zijn we te laat? Hier, mens! Gaan we zeggen, hè? Dan moeten we nou tegen de baas zeggen. Ja, weet ik niet. Kleren, kom maar. Kom ons redden. Uit telefoon. Ja, met de vroeger was alles beter, meneer. Wat? Wieso ontsnapt? Oene, prutsers, vlegels. Wie kan dat doen? Ik hoef je maar één ding te doen. En dat is nog mislukt. Laat maar, ik ben wel 2 andere lightsabers en die stuur ik wel op de KWW af. Oh! Ik begin een speekloten, dat kind alleen ken je van KWW. En die pak ik met. Wie was dat? Mocht stichten. Dan ga je sticht met ik met. Uit KWW uit het hier. Uit het hier. Ik ben een robot. Robot? Moet ik een robot? Moet ik een KWW hebben? Hoe zie je die van KWW? Bewegen. Robot bewegen. Wij zijn er al. Hoe zijn het? Hoe zijn het? Pak Aaron, pak Aaron. Grietje 6, je hebt het goed gedaan vandaag. Wie weet nog? Wie weet het nog? Wat is Jelle? Wat is Jelle? Wat ben ik? Oh, robot. Zie je het robot, zeg? Misschien is het robot. De Arion, de U, de O, de Bu, de O en de T. Ja, hij is open. Nou, we gaan eens even kijken wat hier allemaal in zit. Ijsjes en het terug in het 10 element. Hey. En de brandstof in de tietmachine. Ja? Nou, tot aan de tijd. Moet ik hem niet dat ik het zien en vinden. Tot stuur. Nou, Robert Jelle, ook dat we nu weer een beetje weer terug in de tijd gewoon. Naar het nu. Ja, inderdaad. Vroeger. Heden. Vroeger. Ja, voor jou is dat vroeger, ja. Dat klopt. Oké. Ja. 3, 2, 1.
in het Wilde Westen. Je bent een Indiaan. Oh, wauw. Hey, let's go. Yeah. Ja. Zo, even kijken. Oh, hey, daar zie je er weer. En? Mijn plannetje toch weer gelukt, hè? Terug in de tijd zijn ze weer gekomen. In het Wilde Westen. Van de cowboys en de indianen. Maar daar heb ik ook mijn handlangers zitten. Namelijk de beruchte Daltons. En die zullen ik eens even bellen. En nou de vrije dingen. Zal ik mijn Daltons van het Wilde Westen maar eens opbellen? Daltons van het Wilde Westen. Zo. Ja, dit hebben we goed geregeld, jongens. Ontsnapt uit de gevangenis. En we zijn weer terug in het land. Dat wou ik zeggen, Everdel. Of niet, Jack? Ja. Hey. Telefoon. Je hebt een getjoek van een van die bewakers staan. Verrechte Daltons. Het vind ik fijn om weg weer te huren. Ik heb een klus voor u. Een klussie? Hij heeft een klussie voor ons. Hey. Ja. Daar zijn wij wel verdienen, boys. Second business. Die van KVW, die zitten in het Wilde Westen. We moeten de kinderen van KVW gaan traineren. Hé, wat is dat? Wat doet hij nou? Geen idee. Die gewoon een tocht lopen door hooi. En om de tijdmachine kapot of aardig te maken, bedoel ik natuurlijk, hebben ze allemaal cowboys en indianenspullen nodig. Piel en bogen, pielenmuskus, indianentooien, cowboyhoed. Het is natuurlijk belangrijk, want die spullen dragen ze bij zich. Dat scheer die afpakt. Dingen? Cowboyspullen afpakken. Cowboyspullen? Oh, zo. Indianenspullen. Zijn zoiets als die hoed van Everland. Is het niet randen? Ik zal u straks vertellen welke route dat ze lopen. En dan kunt je ze tijdens de route opwachten. En dan pak je de spullen van ze af. Dat gaan we doen. Ja, dat gaat een heleboel goudstukken kosten. Kom maar, boys, we gaan die kant op. Die kant op. Heel veel succes. Nee, waarom kijk je steeds aan? Ja, om te kijken hoe dat hier aan blijft. Spul halen. Hier, drie in de hoed. In de hoed wordt gedaan. Ja, zeker. Die hoed. Ja, mijn hoed. Ja, mijn hoed. Ja, ik ook. Maar vrienden, hij al. Nee, dat is mijn hoed. Wat heb je allemaal voor ons? Heb je iets voor ons? Nee, ja, dit krijg je niet. Nee, wil ik hebben. Nee. Wat steekpaals hebt, dat wil ik hebben. Pistool hebben. Ja, mijn muts. Wil een pistool hebben, geweer. Wie wil een geweer? Hier met. Hier?
Wat zeg je weer? Hier ben ik weer. En pommen. Je pommen. Of messen. Ja. Goed. Ja, maar het is... Ja, allemaal die kinderen, die zijn allemaal pleiten al. Die zijn allemaal weg. Daar heb ik dus helemaal niks aan. En waar zijn ze dan? Ja, we kunnen nou die spullen niet meer pakken van die kinderen. Wat verdorie. Ja, Oh nee. wat gaan we ermee doen? En nu? Moeten de paas bellen? Ja, dan gaan we maar bellen. Ja. Bellen maar. Misschien heeft hij een idee. Oh, even kijken. Ja. Waar gaat het over? Ja, met de vroeger was alles beter, meneer. Wat? Ontsnapt? Wieso heb ze niet gepakt? Oene, prutsers, lutsers, de griepse, ga achter ze aan, pak ze allemaal! Oké, ja, gaan we doen. Hey boys, uit die boom af. Kom, uit die boom. Gaan we ze grijpen, hè? We gaan ze grijpen. Grijp ze dan even. We moeten toch wel drukken. We hebben de kinderkamers, dus dat is gewoon zo. Ja. Maar heb je wel nog al haar accessoires? Kooiboyhuut, indianentooien, pillemusjes. Heb je dat allemaal? Zijn die niet afgepakt? Zijn je wel dat tot stegen gekomen? En zijn ze weg? Nou, dan hoop ik dat we... Heb zich wel iets afgepakt. Dan weet ik het niet. En wat Sam ook iets afgepakt? Sam. Nou, zullen we, wie en ik, dan nog één keer proberen om naar 2019 te gaan, zodat we naar de kinderkamers kunnen straks? Zullen we dat doen? Ik huur niet! Oké, ja. Heel spannend, maar we gaan het nog één keer proberen. Wij gaan in de typemachine. Zeker dat het nog gaat lukken, dat kan niet anders. Kijk jij weer live met, wie het jij? Dan weet je het rijk of het lukt, ja? Zeg maar, hoi Jellelieke. Tot het heden. Tot nu. Nou, heet de toei. Ik ben benieuwd. Laatste kans. Ja, ik hoop echt dat het nu gaat lukken. En we moeten naar die kinderkermis gaan. Ja, precies. We moeten naar het heden, naar het nu. Inderdaad. Daar gaan we. Oh, ik vind het toch wel weer spannend hoor, of het nu gaat lukken. Komt-ie. 3, 2, 1. Kunnen we naar de kinderkermis? Ja, het is gelukt. Kom, we gaan naar de Wichter. Snel. Het is ons gelukt! Het is in het 2019! Oh, dan kan het gewoon door. Kunnen we naar de kinderkermis straks? Yes. We gaan terug bij de kamer! Geen kinderkermis! Roep de verzorging! Die moeten ons komen helpen, de tante is in ontsnapt. Go de verzorgers, go! Hey!
Hebben ze gewonnen! Hey, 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 Doei Dalton! We kunnen dan een kinderkamer! Yo, Wichter van Gooi! Come on, even, let's go now! Oh, vandaag is dit vergadering. Jo, vandaag is dit vergadering. Het weer is goed, we hebben gooien zin. Wat is dit chic dat dit in Gooi zoek in we maken. De verdriet, het liefst gewoon iedere dag. De tijd zit stil bij ons zo iedere dag. Er is hier niks van op, dus alles maken. De verdriet, het liefst gewoon iedere dag. Wow, vandaag is dit vergadering. Jo, vandaag is dit vergadering. Kijk het hier allemaal goed, het is het van zo aan. Denkt er ieder minuut van de dag wel eens aan. Oh, vandaag is dit vergadering. De tijd heeft lucht zo net wie een droom. Als alle leiders zien weer hard van doen. We maken de verdriet, het liefst gewoon iedere dag. Als de verzuchting door die stijgt weer klopt. En iedereen de tijd met er is geen bezwoel. We maken de verdriet, het liefst gewoon iedere dag. Wow, vandaag is dit vergadering. Jo, vandaag is dit vergadering. Kijk het hier allemaal goed, het is het van zo aan. Denkt er ieder minuut van de dag wel eens aan. Oh, vandaag is dit vergadering. De bel die geit, de school is zoet, joh, het is vakantie. Maak ons niet druk, kijk geen klok, want het is vakantie. Caliente, Rio, dit is de grote KVW-show. Caliente, Rio, dit is de grote KVW-show. Voor altijd, die tegen snel. Er is geen speed, nee geen speed, geen speed van deze dag. Het is voor altijd, het is een groot spel. Richter doet nu lekker meer, dan wordt je een grote hit. Caliente, Rio, dit is de grote KVW-show.